Ich bin so kreuz, dass ich in Schautfurt bin. Die steht noch immer traurig Hus. Ich bin so blieb, dass ich die Lügen nie kenn. Dat ik niet goed, ik voel me toe. Lief Zoutfortennekes, we gaan beginnen. Allereerst natuurlijk een hartelijk welkom aan alle geledingen van de Zoutfortenfamilie. Maar uiteraard ook een hartelijk welkom aan alle lui uit de week. En ik heb ook de jullie gezien, ook van harte welkom. Fijn dat je hier zit. En ik denk dat ik met recht kan zeggen dat we hier met gemengde gevoelens staan. Van de ene kant is het fantastisch dat we op ons traditionele manier, zoals we dat vanaf de begin jaren 80 doen, het was gewoon nog heel klein, maar het was vanaf het begin jaren 80, op deze traditionele manier de vastelavond openen. Namelijk door de kloezenaar uit de kloes te halen. Maar er is ook dat andere gevoel. Namelijk dat gevoel dat we weten dat we de vastelavond niet kunnen beginnen zoals we hem zouden willen beginnen. Want ja, iedereen weet dat corona er nog steeds is. Het is echt een rotwoordend waren, maar helaas. Het is nog steeds ongeros en het beperkt ons nog immer. We zouden allemaal heel graag straks samen een pintje willen drinken. Leden willen installeren, aftredende leden willen bedanken. Maar helaas is het niet mogelijk nu. Maar toch denk ik dat het belangrijk is dat we ons richten op het welkend. En laten we genieten van dit moment dat we dit in ieder geval kunnen doen. En laten we niet terugkijken naar wat we allemaal niet hebben kunnen doen, maar laten we vooruit kijken naar wat we wel kunnen doen. Volgens mij zei ik dat we ons op het Schuane moeten gaan richten. En, want ja, we hebben allemaal vervelende dingen metgemaakt met corona. Zo ook de kloezenaar. Daar zit namelijk al een jaar langer in de kloes. De champignons al op de rug groeien. Dus het wordt tijd om dan de route te halen. Als ze met een bad legt, dan kan ze er sop van trekken. Dus ik denk dat het tijd wordt om het liedje in te starten. Moet je het nog rekken of heb je het liedje klaarstaan? Ik denk wel een liedje. Dus als je er klaar voor zit, mag je wat mij betreft instarten. De kloezenaar, de kloezenaar, de kloezenaar Henricus kunt met vaste loven jeder jaar weer kieten. De kloezenaar, de kloezenaar, de kloezenaar Henricus drukt dan met de Zoutfort met de kloezenaar Henricus. Het is de 11e november, de kloester opgegeet. Henricus komt naar boete, dat is voor ons het zijn. Begint de vasteloven, Henricus viert de mit. Na een jaar van rusten, vult er zich weer fit. De kloezenaar, de kloezenaar, de kloezenaar Henricus kunt met vasteloven jeder jaar weer kijken. De kloezenaar, de kloezenaar, de kloezenaar Henricus drukt dan met de Zoutfort met de kloezenaar Henricus. Henricus komt eruit, Henricus komt eruit. Daar is hij weer, daar is hij weer, daar is de gooie jong. Henricus, Henricus, kom uit die kloos. De lui stond te wachten, die vulste die toes. Henricus, Henricus, kom met ons met. Vastelavond vieren, het schoonste wat er is. De kloezenaar, de kloezenaar, de kloezenaar Henricus kunt met vastelavond jeder jaar weer kijken. De kloezenaar, de kloezenaar, de kloezenaar Henricus drukt dan met de Zoutfort met de kloezenaar Henricus drukt dan met de Zoutfort met de kloezenaar Henricus.
Leeflu van de Kloes en omgeving. Dat kwartiertje hier heeft niet veel uitgemaakt. Op al die tijd wat ik heb zitten wachten hier om eindelijk weer naar buiten te mogen komen. Allemaal dankzij corona. Door deze corona hebben jullie weinig activiteiten kunnen organiseren. Maar gelukkig nog wel de traditionele fruitmandjes voor zieken en hulpbehoevende ouderen. En de chocolade- en wafelactie rond de kerstdagen was ook heel mooi. Maar ik zat maar te wachten hier. Ik heb geen wafel gehad en ook geen chocolade, kerstbal of iets anders. Helaas, nee, gelukkig kon de Valentijnsactie en de schnitzelavond wel doorgaan. Het zij dan wel alleen afhalen en bezorgen. Ook de viering van het 11-jarig lidmaatschap van de vicepresident John Smeets en centenmeester, de bestuurslid Jannik Verbergt, is helaas moeten worden uitgesteld. Maar dit jaar gaan we het vieren. Samen met de dansmariekes Bo en Anne, ook beide 11 jaar lang lid. En natuurlijk het huwelijk van Jannik en Maud. Daarvoor is natuurlijk iedereen van harte uitgenodigd op hun bruiloft. Je ziet, ik ben op de hoogte van een aantal dingen. Dat was geluk, want we hebben wifi in het kloesje en daardoor kon ik alles mooi meelezen. En door deze coronatijd hebben we natuurlijk wel een unieke situatie. Want de prinsen Robin I en Jordi II zijn 2 seizoenen lang als prins van de Zoutvatten aangetreden en mogen blijven. Maar daar blijft het dan ook wel bij. Ja. 2 jaar is echt voldoende. Kijkend naar de prinsenposter van Jordi II, welke nog steeds voor het raam hangt, die is dusdanig verkleurd en vergeeld dat hij nu zelf langzaam een speler van Roda JC lijkt te zijn geworden. Het afgelopen seizoen hebben de Zoutvatten gebruikt om te kijken naar de toekomst. En bepaalde vernieuwingen en veranderingen zullen in de loop van het seizoen zichtbaar worden. Een mooie ontwikkeling is geweest dat de Zoutvattentempel, de voormalige heremiet, weer een nieuw leven heeft gekregen in de vorm van Olly's heremiet. Of was het Here We Meet. Een mooi perspectief voor de Zoutvatten en voor de wijk. Want de prinsenuitroeping en de familiedag zal in ieder geval dit jaar gaan plaatsvinden. Ondanks natuurlijk de persconferentie die we gehad hebben. Maar we gaan ervan uit dat deze coronamaatregelen dit jaar geen roet in het eten gaan gooien. Natuurlijk gaan we ook gebruik maken van het Plenkhoes, ons tweede huis. En ik heb begrepen, ook weer behulpzaam geweest bij de installatie. Gelukkig maar. Want daar zijn we hartelijk en open ontvangen na de sluiting van de heremiet. Afgelopen 2 seizoenen is er natuurlijk weer een verloop geweest bij de leden en de dansmariekes. Ik ga niet alle namen opnoemen, die komen op een later moment wel. Maar het is wel goed om even stil te staan dat we helaas veel te vroeg hebben afscheid moeten nemen van 2 van onze ereleden. Bert Kitsen en Wim Rederbeeks, die ons vroegtijdig ontvallen zijn. Gelukkig zijn er ook weer nieuwe leden bijgekomen. En wel Lisa Raven als dansmarieke en 2 leden van de Raad van 11, Jean-Pierre Demand en Michael Jansen. Ook gaan we dit jaar werken met een aspirant-lidmaatschap, waarbij de nieuwe leden eerst een jaar meelopen, meekijken en daarna definitieve keuze maken. 3 nieuwe aspirantleden kunnen we al verwelkomen. Jeffrey van Bijnen, Guillaume Klaasens en Jesse Zelissen. Dat sommige leden de lockdown nuttig hebben gebruikt, dat blijkt wel uit het feit dat er enkele kleine Zoutvatjes zijn geboren.
Jaap en Linda zijn de trotse ouders van een dochtertje Zoe. En Kevin en Linda van een dochtertje Sarah. Sorry, Daniel. Dat prins Jordi II laat zien dat hij niet alleen met zijn scepter kan zwaaien, bewijst wel dat hij en Vicky begin januari gezinsuitbreiding gaan krijgen. En dat zou nog wel eens kunnen leiden tot een live bevalling op het podium tijdens zijn aftreden. Toch? Dat zou zomaar kennen. Ik ga afronden en ik hoop dat oprecht, dat we met z'n allen weer een normaal carnavalseizoen kunnen vieren. Met heel veel plezier, muziek en dans. Shoutvotten en shoutvottinnekes. Alaaf! Henriques, hartstikke bedankt. We komen straks nog bij je terug. En dan wil ik nu vragen aan iedereen die een padje bezigheid, leden, maar ook de vereniging van de ULE, om de padje op te zetten. En dan is het seizoen officieel geopend. En dan wil ik meteen het woord geven aan de prinsen. En dan wil ik beginnen met jeugdprins Robin de Eerste. Als Stijger even naar voren wilt komen. En dan mag Sticht hij een liefspreuk doen. Of wellicht nog gaat zeggen, dat moet ze zelf weten. Als jeugdprins van de Kloes verricht mij bij de show voor de toes. Omdat mijn broer en mijn pap mij gingen, komt het dit jaar zeker goed. Het gamen en voetballen ging nu van een kant. Ik ging voorop als jeugdprins van een showfotolange. Showfoto alaf. Dankjewel. Je hebt al volgens mij de baard in de keel gekregen in de tussentijd. Nou, onze grote prins, dat zeker de baard in de keel al uit. Jordi, de eerste. De tweede. Ja, eigenlijk derde, als je het door wil stellen. Maak er maar het van. Dus. Spannend. Het is, leef Lu, toch al lang geleden dat ik een microfoon voor me naast gehad heb. Ja, maar in de kerk daar was het angst, dan moest ik namelijk Duits doorheen kallen. En uiteindelijk heb ik het toch gewoon in het Nederlands gedaan, dat iedereen het kost begrepen. Maar een microfoon bij deze heb ik toch al in de tijd niet gezien. Die jongens van de raad zullen er ongetwijfeld heel blij met zijn. Dus ik hoop jongens dat je er de goede schoen aan hebt. Nee, ik kan voor nog even volhouden. Nee, even zonder flauwekul. Ja goed, als prins leeft ze natuurlijk 10 seizoen. En ik heb het geluk gehad een geweldig seizoen te mogen metmaken. Een fantastische optocht te hebben. Een geweldig hoesfeest bij ons in de tuin. En ontelbare hoogtepunten waarbij de vereniging kosten nog moeite gespaard heeft om mij te bieden wat ik graag zou hebben. En andersom ook gewoon mij te laten zien wat deze vereniging allemaal heeft. Want ik wist een groot gedeelte, dacht ik zelf, totdat ze echt met kennen in die meulen. En als ze dan zus wie de jongens van de raad voor de rennen, wie de president eigenlijk er alles aan deed om het hele jaar naar de zin te maken, zelfs tot in de late uurtjes nog toe zit, bij mij aan de keukentafel schrikkend van de koekoeksklok, maar toch al met een nodig glaasje op om me toch nog even voor te bereiden op dat wat gaat komen. Dave, wel even een dingetje, het is toch niet helemaal geluk? Want ik heb nog helemaal dingen metgemaakt waarvan ik van tevoren niet gedacht had dat ik het zou beleven. Compliment bij deze. Maar dan zussen die jongens allemaal voor de gaan. En dan hebben ze wel het gevoel, boh, dit is een familievereniging. Hier kent iedereen in met. En dan zussen die mensen van de jeugdraad staan. En dan weten ze ook dat ze dit jaar nog als jeugdraadslid erbij gaan trekken. Neven mijn meidje Vicky, die het hele jaar neven me gaat gestangen. En plus, en dan kom ik bij dans Marieke Jara. Ze zit op dit moment op de bank. Gisteren had ze het ontzettend koud gehad. Ik denk, just wie alle andere dames die aanwezig waren. Maar die kent ze gewoon niet om ze heen. Als ze aan de shoutfoto denkt, dan denkt ze automatisch aan de dans Mariekes. En dan komen die keils erachter in het pas. Maar vergeet ze niet, die keils, want belangrijk zijn ze wel. Maar dames, echt oprecht vanuit deze kant nog een keer mijn complimenten. En voor wie het Geer het ganse seizoen met mij met geweest zit. Wie het Geer mij heb geprobeerd om een dansje aan te leren. En wie het er straalt, keer op keer op keer. Of dat nu in een verzorgingstehuis is, of dat ergens op een grote bühne is. Echt, dames, chapeau, gang ze door. En ik hoop dat je ook de nieuwe prins kent verbazen met de kwaliteiten. Dit woordje wat ik nu heb ik al een keer geschreven. Niet in de hoop dat, maar wel in de verwachting dat ik dit eigenlijk vorig jaar alleen moet doen.
Daarbij is me een tweede seizoen gegund geworden. Een seizoen dat ze Prins eigenlijk normaal gesproken niet kreeg, waar ik ook eigenlijk, ondanks de hele situatie, wel ontzettend dankbaar voor ben. Want ook in die tijd heeft de vereniging van alles op touw gezet en de Kloesenaar heeft al juist het samenvatting gegeven. Maar neven het vastelavond vieren en neven het vriendschap dat dat met zich metbrengt, hebben we ook het afgelopen jaar laten zien. Ook dat zijn de shoutfotten, juist wie de hashtag was. En dan voor de weekend de kleuren, voor toch gaat vreugde en gaat gedachten de weekend kunnen brengen. En ook dat is een moment waarop ze dan weer, als ze in prinsenpak aan deze terugdenkt en denkt, dit is niet zomaar een vereniging, dit is gewoon een familie. Met al zijn facetten en alle oudleden, alle ereleden die er nu niet meer zijn, alle oudleden die ons helaas ontvallen zijn. En ook vooral alle lui die wel vanavond hier zijn en die weer vanuit de wijk komen uitgelopen. En die zich ieder jaar weer een pakje aantrekken. Of dat nu het shoutfotenpak is, wat nog immer het zwanste van gelijn is, zeker met die nieuw badje. Of dat het uilenpak is, die jongens hebben zich ook heel goed laten zien in mijn seizoen. Zo goed dat zelfs Eloy op mijn hoesfeest niet naar huis wilde. Maar ook de krankelaren en ook de Zwentebolders en ook de Vlarissen. Ja, die hebben zich gewoon enorm goed laten zien. En als ze zus wat ze dan in 2 jaar neerzet en welke verbondenheid dat ze creëert, dan kent ze niet anders dan hier Grudge als Prins staan. Wetend dat die laatste maanden als Prins er aankomen. Maar wel met opgave hoef. Blij dat we nog gaat mogen. Blij dat een nieuwe jong dit straks vanaf januari mag gaan ervaren. En blij dat ik het zelf vooral ook heb mogen ervaren. Met een hele grote dankjewel naar de vereniging in al haar geuren en kleuren. Maar zeker ook naar de Lief van de Week die het mogelijk gemaakt hebben. Dat Veres Week vereniging de vastelavond kunnen vieren zoals we dat graag willen. En daarmee sledig af met mijn liefspreuk. Neven mijn passie voor jeugd en skis ben ik van vastelavond nog steeds niet vies. Met verre steek en shoutfot kennen mijn 2 seizoenen niet meer kapot. Shoutfotten en shoutfottennetjes. Alaaf. Ja, Jordi, gelukkig wordt lekker kort. Ja, zeker, zeker. Maar ik ga dat nog missen, denk ik. Denk ik, zeg ik. Goed, dan nu even een momentje. Wat vanmiddag belde John Ubaks me op met de vraag om even een woordje te mogen doen. En ik wil aan John vragen om even naar de microfoon te komen. Het zal niet zo lang zijn als dat voor Jordi. Ik zal het kort houden. Ik heb het me wel even op het papiertje gezet. Ik wil niet eens vergeten. Ik vind het toch wel erg belangrijk dat ik dat even doe. Bestuur, president en raad van 11. Prins Jordi II, Prins Robin, de Dansmariekes, Kloesenaar, Shoutfot en Shoutfottinnekes. Ik sta hier vanavond als voorzitter van de Stichting Standbeeld Kloesengelijn. Ik sta hier voor het beeld van de Dansmarieken. Het eerbetoon aan de Shoutfotten voor de activiteiten en de bijdrage aan het welzijn en het leefklimaat aan de Kloes en in Gelijn-Zuid. Daarom wil ik de volgende namen even in herinnering halen. Thijs Simons, Bert Kitsen, Wim Ridderbeeks. Mede namens deze men is het beeld gerealiseerd geworden. Zonder hun was het beeld er niet, of tenminste nog niet. Alle 3 zijn niet meer onder ons en dat is een heel groot gemis. Elke keer dat ik aan de beeld hier voorbij loop, dan denk ik aan ze. Het waren kanjers. Het beeld is hier het grootste bewijs van. Daarom wil ik hun eren en bedanken door hier bij hun beeld en ons beeld een bloemje te leggen. Mannen, bedankt. Respect, John, broederschap, dankjewel. Mooi gebaar. Nou, dan gaan we nu even terug bij de Kloesenaar. En normaal zou er in Ollies Here We Meet, ik moet dat nog aan wennen, onthullen wie de Kloesenaar is, maar dat doen we hier. Nou, je mag allemaal rooien. Degene die het goed roodt, dat kreeg een voetmassage van Lex. Wil die eens rooien? Nee, neem eens. Ik zie iedereen. Sorry, Lex. Volgend jaar. Ja, ik hoor Ronald. Nou, du mag straks de prijs in ontvangst nemen, want hij heeft hier nou toch niks mee te doen. Inderdaad, de Kloesenaar van vandaag is Ronald Otte. En Ronald Otte, dat is ex-voorzitter van het wijkplatform.
Dat is voorzitter van de Oranjevereniging, coördinator buurtpreventie en buitengewoon ambtenaar van de burgerlijke stand. Oftewel Babs. Ronald, hartstikke bedankt dat ze dit op ze willen doen. Dat wordt zeker gewaardeerd. En als kloezenaar kreeg ze dan altijd een presentje van het broederschap. En dat is namelijk een medaille. En ik wil graag aan iemand van het broederschap vragen om met de medaille hierheen te komen. Zodat onze jeugdprins, laten we dat de jeugdprins doen, de medaille mag aanbieden. Nogmaals, dankjewel. En wat we ook normaal doen, is de kloezenaar die het seizoen heeft afgesloten, de vorige keer, bedanken met de medaille. Maar ja, dat is vorig jaar niet gelukt, dus ook dat doen we nu. En wij weten het nog, we hebben de kloezenaar waar het vorige, of het seizoen daarvoor, toen mocht ze het meedoen, daar hebben ze prijzen genoeg gewonnen. Wij weten het nog? Wem? Nee. Ik wacht dat je een goede antwoord hebt. Jordi. Nee. Nee, man. Cor, ja. Inderdaad. Cor Roemen. Als oud lid. Ik bedoel niet oud met lid. Ja, nou. Een beetje alle. Cor, als je even hier wilt komen. Ook voor dich. De kloezenaars medaille. En dat wil ik laten doen door Jordi. Even zien. Ik zal hem niet goed liggen voor de jongens. Dat hartstikke bedankt. Dat ze wat zullen doen. Is prima, eigenlijk. Super. Goed, dan zijn we bijna aan het einde gekomen. Ik heb nog één mededeling en dan wil ik gaan afsluiten. En die mededeling, dat doen we al een paar jaar. Dat is namelijk bekendmaken, we hebben de Piet Giesberts herinneringsmedaille gekregen. Dit jaar. En ik hoop dat dat in volle glorie uitgerekend waren. De Piet Giesberts herinneringsmedaille. Dat we dan niet meer met maatregelen zitten. Er is sowieso nog een nieuwtje. Want de uitreiking daarvan gebeurt niet meer in de Biezenhof. Maar de uitreiking dat gaat naar het Plankoes. En degene die de medaille dit jaar kreeg, die woont in de Kloes. En dat is namelijk Michel van Dijken. Volgens mij is Michel ook hier. Bij deze al proficiat. En we gaan er een schone uitreiking van maken. Goed. Dan wil ik nu gaan afsluiten. In ieder geval hartstikke bedankt dat je de moeite hebt genomen om hierheen te komen. En laten we in godsnaam hopen dat we elkaar binnenkort kunnen treffen zonder gekke maatregelen. Dat we een gezellige pilsje kunnen drinken en kunnen genieten samen. Van het Schwans wat vastelovend te bieden. Dan wil ik er afsluiten met 3 keer alaf. Namelijk de vastelovend in Limburg, alaf. De vastelovend in Gelen, alaf. En Schoutvotte, alaf. Goed toes en blijf gezond. Dankjewel.